Ik ben de opnameleider. Ik breng u naar meneer Maas. Sorry, Dick. Mag ik misschien een pleister? Het bloedt niet echt. Het is eigenlijk ook meer een soort schrammetje, maar ja, voor je het weet. Tuurlijk mag jij een pleister. Wil je er misschien meteen een mannenpiemel bij die je lekker in je mond kan stoppen? Sorry, meneer Maas. Dit is Ron Goossens, de stuntman van vandaag. Goeie cv. Pirates of the Caribbean, The Matrix. Ja, Ron heeft ze allemaal gedaan, Dick. Een goed promofilmpje op internet. Super realistisch. Mad Max, Star Wars, Harry Potter, alles, Dick. Harry Potter? Welke? Even denken, nummer 9. Er zijn maar 7 delen. Ja, of 8 als je Harry Potter en de Deathly Hallows als 2 rekent. Dan was het inderdaad nummer 7, The Two Towers. Was het een beetje een succes dan, die vlotte films bij elkaar? Ah, meer dan 4 miljoen bezoekers. Meer dan New Kids. Zo! 4 miljoen? Zo! Dat is veel, man. Dat is echt... Streden Oude Alphen, 237 tik 1. Rot even op, man. Actie! Hebben we? Ja. Oké, top. Staat erop, jongens. Lunch, half uurtje.